We reizen naar Amerika, naar onze vrienden, om Aikido te gaan doen. We gaan eerst naar Summercamp. Vanuit Summercamp gaan we naar Montreal en eindigen onze reis in Los Angeles. Ja, allemaal om het beste van Aikido weer mee te kunnen nemen naar ons eigen land, hè? Naar ons dojo. Zojuist aangekomen in New York. Op het vliegveld, we pakken even een taxi en dan zien we straks Jennifer. Daar gaan we nu naartoe. Het is nu 6 uur. Ik ben wakker geworden. En het is hier prachtig om wakker te worden. Ik heb begrepen dat we vandaag naar de dojo gaan, nu ook Aikikai. En waarschijnlijk geef je maar de zelfles. Ik heb er helemaal zin in. Ik kan niet wachten. Dus uiteindelijk gaan we nu. Maar Anne die ligt nog te slapen. New York Aikikai is het makkelijkst te bereiken via de metro. Het is een van de oudste dojo's in Amerika en opgezet door Yoshimitsu Yamada, 50 jaar geleden. Er is veel veranderd in de tijd, maar de sfeer van toen hangt er nog. Kijk maar eens naar de graduatiebordjes en de camisa. Het is allemaal nog hetzelfde gebleven. Voor we de mat opgaan schrijft Anne zich even in, zodat ze weten wie er hier allemaal op de mat staat. Terwijl we onze hakken aandoen, komen onze vrienden tegen en Yamada-sensei. Het is goed om ze weer even te zien en het is fijn dat we nog voor de training gedag kunnen zijn. Stay lost and found by whoever stays around, forgetting. There is a way to be yourself, I assure you this. There's a way to get your dreams without falling asleep. You might as well get it. Wanneer je aan het trainen bent, probeer je natuurlijk dat te doen wat de leraar voordoet. Dat is niet altijd even makkelijk, zeker niet als je in oude patronen valt. Dan is het fijn hierop gewezen te worden, zodat je jezelf beter kan ontwikkelen. Dat is lastig, maar dan maakt de beloning des te groter en je Aikido rijker. Na New York reizen we door naar Summercamp in New Jersey. Het is zo geweldig om hier te mogen zijn. Je leert zoveel meer dan op 1 dag of een weekendstage. Een dag bestaat hier uit 7 uur trainen of 8 uur. En het begint 's morgens vroeg, om 1 uur of 6, waarbij je gewoon vroeg op moet staan.
Je leert ontzettend veel en uiteindelijk ben je blij dat je toch hier geweest bent, omdat het gewoon het begin van een nieuwe dag is. En een dag waarvan je weer weet dat je heel veel gaat leren, met veel voordeel kan gaan trainen, die jou ook weer meer zelfvertrouwen geven, maar ook weer een stuk handvaten aanbieden, waarbij jij gewoon gaat groeien en gewoon heel veel van mag leren. In de wereld hebben we zoveel stages al gedaan en trainingen en dojo's gezien, maar er is geen stage zoals dit. Het is gewoon zo gaaf om te zien dat er zoveel Shihans, zoveel authentieke Aikidoka's op de mat staan, lesgeven en op de mat staan om mee te trainen. Uniek dat wij tussen zulke grootse mensen mogen staan en mee mogen trainen. Dat is gewoon zo gaaf. En dan realiseer je pas dat je zo jong eigenlijk nog bent en dat je het allemaal mee kan maken. Ja, dat is gewoon super gaaf en dat zou iedereen eigenlijk moeten doen. Naast Yamada Sensei geeft ook grootmeester Osawa Sensei dagelijks les. Tijdens zijn les besteedt hij veel aandacht aan details en het voetenwerk. Het blijft ons verbazen hoe makkelijk hij dat doet lijken. Veel tijd om te rusten is er niet, want de was moet ook gedaan worden. Vandaag zit Sensei's pak er ook tussen, dus dat moet netjes opvouwen. In de avond zijn diverse workshops te volgen. Deze avond stond kinderles centraal. Nieuwe kijk op didactiek en examinering, kortom erg inspirerend. Yamada Sensei betrekt vaak in zijn les het zwaard. Echter geeft hij zeldzaam zelf bekend les. Als je ziet wat hij samen met Donovan Wade demonstreert, zie je dat hij nog niet geleerd is.
Deze training is dan ook een van onze hoogtepunten van het summercamp. Someone here who passed away, Kanai Sensei and Subaru Sensei and Tony Sensei, and we're kind of staying together and the whole thing. But we're just a group of people that would like to go on to the future. And our big question always is what happens in the future? What are we all going to do? Whatever. I would like to think that we're just going to do what we do. Have seminars and be together. Na zo'n lange reis van zo'n 8-9 uur komen we eindelijk aan in Montreal. De dojo kun je haast niet missen. Deze is tijdens vakantie gewoon open. Natuurlijk zal het wat rustiger zijn, maar dat vinden wij niet zo erg. Er is training voor zowel beginners als gevorderden. Dit werkt niet zozeer aan de technieken, maar wel aan de manier waarop en het tempo waarmee getraind wordt. Iedereen kent de technieken van het examenlijstje, maar wat ik zo mooi vind is dat je nieuwe openingen leert. Waar je steeds vrijer kunt gaan werken. Er is geen één manier of één weg. Er zijn er dus meerdere. Wanneer ik terugkijk naar mijn Aikido-verleden, zijn er diverse docenten die mij gevormd hebben, zoals Christian Tichet, Bruno Zanotti en Erik Lau. Eén voor één senseis waar ik nog steeds tegen opkijk en graag stages van volg. De afgelopen jaren met Yamada Sensei en leerlingen van hem, zoals Guillaume Sensei, hebben me laten inzien dat het openstaan voor ander Aikido positief is en dat iedereen werkt aan zijn eigen Aikido. Aikido komt vanuit zwaard. Daarom is het ook erg interessant om daadwerkelijk een keer het zwaard in de handen te hebben. Het werkt ook echt anders dan met een boeken. Er komt zo ongelooflijk veel detail kijken bij Iaido dat het lastig is om alles van één kata in één keer goed te doen. Daarom is het fijn dat we alles samen stap voor stap doornemen voor de les begint. Als ik terug ga kijken zie ik de veelzijdigheid. De afgelopen dagen dat ik hier ben, heb ik veel mogen leren van verschillende docenten, die allemaal iets hebben mogen bijdragen aan Aikido. De veelzijdigheid van Aikido zie ik daarin terug. Er valt nog zoveel te leren, er zijn zoveel mogelijkheden, dat het een continu proces is dat geen einde kent. Na Montreal zijn we aangekomen in Californië, waar een van de werelds mooiste dojo's staat in Santa Barbara. Herken je het al? Nee? Dit is een locatie waar Yamada Sensei zijn film heeft opgenomen. Hier waren grote Aikidoka's aanwezig, zoals Michelle en Manolo Sensei, maar ook andere bekende sensei waren aanwezig. Dat heeft Chris Sensei toch goed voor elkaar.
Wat ik hier in Santa Barbara van Chris Sensei heb geleerd, is dat je naast Aikido ook moet kunnen ontspannen. Het is goed om je verder te ontwikkelen ook buiten de mat en te genieten van het leven. Op deze manier blijf je in balans. En waar kun je het beter doen dan in Californië zelf? De kinderlessen zijn hier net zo inspirerend als die van de volwassenen. Met een leeftijd vanaf 4 jaar kun je hier al een Aikido doen. Dat is wat anders dan bij ons in de dojo. De oefeningen zijn hier dan volledig op toegespitst, net als de exameneisen. Hier begin je met 19e kyu. Daarvoor moet je bijvoorbeeld een aantal dieroefeningen laten zien, zoals de skiing monkey of de chicken. Ook deze lessen zetten ons aan het denken. Jammer dat dit onze laatste les is. En zo eindigt ons avontuur. Nu gaan we naar het terminal, dus tot snel weer op de mat.